Yes! Geniet je er een beetje van? Hop, hop, hop! Kom dan, kom maar! Oh, maar het kratje eerst even leeg. Ja. Nou, maar zes, ja. Mooi, hè? Ja, dit is prachtig. Dit is een Natura Landscapescamping. Ja, die keppel is aan een hiestebedrijf. En een theetuin. Dus multifunctioneel. Ben je dat ik? Multifunctioneel? Ja, we zijn hartstikke multifunctioneel. Ja, wij doen eigenlijk alles. Ja. Het skimmeitje op een camping, het meen, de gasten ontvangen, telefoon, de e-mail, appen, doch we hoorden dat ik al. Ja, dat is modern, no? Ja. Ja. Ja, en dat is mij het hiestebedrijf, is dat in dit al. Dit zijn draagmoeders, die begeleiden je. En als ze smitten moeten, nou ja, dan moet je even om denken dat alles goed gaat. En gaat het net goed, dan moet je even ingrepen. Ja, zo simpel is het. Ja, je kan je oren eens zien, hè. Toen ik liet weer, dan moest ik naar de kleuterschool. Maar dan moest ik voorbij de smeet. Die hier ik uit van die dikke bel. En dan moest ik er even eens zien, even op een hulp zien en dan vergeet ik de hulptijd. En dan zei de juffrouw weer wie is het? Nou ja, dat wisten ze wel. Nou, dat vond ik gewoon prachtig. Dus ik kom door hier, ze vlucht wel ergens in hier. Goedenavond. Hadden jullie gereserveerd? Hey, ik ben Mien Oosterwoud. Waar rij je? Hapien. Ik ben hier 364 dagen per jaar. Omtrent 24 uur dijs. Ik maak je nog wel eens even een uitstapje op de biatskipje, maar daar houdt het dan niet echt mee op. Want hoe oud ben je nou? Ik ben 73. Okay. Ja. Maar zo viel ik mij net, ja. Nee? Nee. Nee, maar eens maar even binnen blijven. Maar ik wil nu in gevecht met een oren, joh. Oh. Ja. Hij vond de dames een beetje te leuk. Maar goed, hij had geen boezeld meer. Ja, neem je dat zelf? Ja, hij had geen boezeld meer. 23 jaar verliezen ben we Delstrutsen. Mijn man hier alleen bedrijf in Bemurgen. Daardoor hebben we daar de boel verkocht en toen konden we hier heen en weer. En daar hebben we het echt letterlijk en figuurlijk van de groene opgebouwd. Mooi weer. Ja. Ja, het is dat mooi doet weer alles. en we genieten. Nou, Ja, wat dat wil je doet nou alles. meer? Ja. En een lief mensje, hè? Nee? En een lief En vrouw. een heel lief vrouwtje. Oh, Nou, nou, dat dank bedoel u. ik. Dank u wel. Nou, nog een Dank u zeer wel. avond, Dat hè? hebben we wel Meen je verdiend. toch? Ja, je hebt het wel verdiend. We waren nu wel van plan om een auto te bouwen. Maar ja, dat kwam een beetje te laat. Dat nou maakt alleen nog verder. Hij is flink hier op mij, die hebben verstaan. Ja. Hij heeft alvleesklierkanker. Nou, dat is een van de meest brede kankersoorten. En het gaat heel vlug. Het gaat echt heel snel. Nou, hier had het verbindingskanaaltje. Ja, en dan werd het daar snoer aan toch jongere mensen hier. Ik bloed deels nog wel even op de achtergrond. Nou, dan zie ik in de takkenstoel wat ik uitvogel. Nou, ik wil wel graag trofvakken, want ik heb een hele goeie. Nou, en dan heb ik een optrekje gekocht waar een stuk wat stallen in zitten, maar er zit er nog ze nemen een studio, wat er gewoon compleet hoe in zo'n stal. En nou, dan kan ik voor een bed en breakfast uitoefenen. Ja, toch? Oh, je ging gewoon terug? Ja, maar dan ga je nog contact met mensen. Maar je woonde wat rustig aan dan, toch? Nee, ik ga net op stoel zitten, best wel wiezer. Echt niet, nee. Dat is net op mij besteed. Nee. Nee. Je kan wel altijd achterom zien en dan zeggen van, ach, wat vreselijk dit en dat. Nou, daar zit je niks meer op. Je moet gewoon vooruit zien en positief blijven denken. Kom in heel eind.